Oké, jongens. Leuk dat jullie hier zijn gekomen. Weten jullie wat we vandaag gaan doen? Nee. Nou, jullie zouden vandaag gewoon naar school gaan. En dat doen jullie eigenlijk ook gewoon. Want als jullie gewoon naar school gaan, dan moet je taal, dan moet je rekenen, dan heb je geschiedenis, heb je gymnastiek. Al die dingen die je gewoon op school doet, die gaan we vandaag hier ook doen. Maar dan net iets anders, want we zijn natuurlijk niet in een klas waarbij je binnen die muren van de school moet blijven. En waar je al die boekjes hebt. Nee, we hebben hier geen boekjes. We hebben hier een oude staten die nagebouwd is. We hebben een poortgebouw, we hebben een kerk. Dus we kunnen hier van alles doen. We gaan hier rekenen. We gaan bijvoorbeeld even naar de oude grafzerken kijken. Dan gaan we kijken wanneer mensen geboren zijn, wanneer ze overleden zijn. We gaan uitrekenen hoe oud ze geworden zijn. Dan ben je met rekenen bezig. Dus ik hoop dat jullie er zin in hebben. Ja, dan zie ik je een graf op. Ja. En dan moet je de namen opschrijven in dit boekje. En dan moet je wanneer is die online en wanneer is die geboren opschrijven. Ja. En ja, al je graf vertellen en zo. En dan mag je dan ook uitrekken in hoe oud in je worden is? Ja. Ja. Wat zei het? Nee, vergeten. Oh, ben je dat vergeten? Ja. Maar eigenlijk is dit een soort van rekkenles. Ja, ja. Wel een aparte rekkenles, of niet? Ja. Want dan eerst dan zit ik gewoon saai op school. En dan zitten we helemaal naar boete. En dan wel. Dus je vindt dit leuker? Ja. Ja. Dit is de leukste schooldag. Ja? En wat vond je het leukst van Joet? Ik vond het in het kerk vond ik het wel leuk, maar de gedichten. Een mooi gebouw waar ik veel van hou. De lucht in mijn gezicht en een mooi uitzicht. Schapen mekkeren en de kikkers kwekkeren. De toren is 16 meter, dat is wat beter. Ik zie een schaap, rond en dik. Zo rond als mijn moeders kont. Als ik door de poort ben, voel ik me heel ouderwets. Nou, verder ben ik nog niet. Dat is een oude man en die had 2 zonen. De ene heette Hans en de andere heette Frans. Opeens staat er een hele grote zak met goudstukken voor hem. En een oud hoedje. Wel. Hoe is dat nou mogelijk? Hans is blij hoor. Nou, als blij is hij wel. 1 keer, 2, 3 zonnen. Komt er weer bij. Nou, dan gaan we weer kijken. 7 keer 2 is. Het is mijn laatste werkdag van mijn loopbaan in het onderwijs, in het basisonderwijs. Ik heb haast 42 jaar in het onderwijs gewerkt. En hoe is het om er nou mee op te houden? Ja, wel heel dubbel, mag ik zeggen. Want ik werk hier in een heel leuk team. We hebben het oes en het zin en ik voel me nog heel kwiek en energiek. Maar op een gegeven moment, ja, hij zo'n tijd werkt en dan zei je, nou ja, ik stop. En nou ja, dat werkt dan al een tijdje in je hollen, maar het is toch echt wel een beetje, het is echt wel een beetje vreemd om afscheid te nemen. Juf is nu uit de klas. Wat vies toch van je juf? Ja, ik vind het wel leuk. En ze kan ook heel goed met ons leren en zo. We hebben heel veel dingen nu van haar geleerd. Maar nu gaat ze weg, hè? Ja, dat vind ik wel een beetje jammer. Omdat ze net zo leuk was. Ze was wel aardig. Vind ik. Mag ik iets vertellen? Jawel. Wij krijgen misschien overmorgen krijgen wij een kat. Ja, hoe heet die dan? Borren. Porren? Ja.
Leuk voor je. Ja.